Wel, hallo. Hoe schiet het van jou? Emma Haan. Vandaag is november de 26e, 2020. En vandaag wil ik wat merken hoe ik me een beetje gebankt had. Ik heb voor 24 uur truck gefahren. En zei ik maar met een beetje bozig weer. En er is wo heen geweest weer. En dan niet tijd had wo mijn restaurant stilhouden te eten. Dan kocht ik me door bloß een paar, wat ze dan corn dogs. Dat zijn wieners, die hebben ze eingedockt en deeg. En dan je brood aan een stok. En dan doe een beetje zo'n ketchup even, een beetje mustasa, mustard. Zo'n zaamt even. En als je gleich nog mayonaise hebt even, dat had ik ook, want ze dat hadden. En dan bloß beim Jauen, beim Fahren, en dan door een beetje, dat had ik weer door opgeleend, en dan beim Fahren, en maar dat smaakt maar zo schijn, en nu heb ik weer een beetje gebankt. Zo, van der wil ik dat merken. Ik heb een recept gevonden, dat interessiert me zeer. Zo, nu wil ik dat van der merken, en ik hoop die gleich nu ook. Dort am Süden Amerika, da nennen sie die panchitos. Dat zijn zo'n kleine worstjes. En dan word ik een beetje dichter hier, en dan wordt die aandokken, en dan worden die broden. En dat willen we eten. Ik glaube, die worden sehr schön schmecken. Mir hat die schon mal sehr schön geschmeckt. En van der wil ik een beetje anders schmecken. Ik wil een beetje peperschoten twischen. En een beetje cheese. Dat is niet wat ik gewend ben, maar ik kan het je zeggen, hoe ze dat doen. En ik leg ze peperschoten en ik leg ook cheese. So. Nu wil ik de bed weer merken. Ik hoop je gleich nog. Dankeschön. Okay, das ist was wir hier dann haben. Wir haben hier 1,5 Köffel Jella Kornmehl, Jella Kornmaseka, und 1,4 Köffel gewöhnlich wettet Mehl, 4 Köffel Zucker, witter Zucker, 1 Eetlepel Backpulver, 4 Lepel Salz, 1 3/4 Köffel Buttermilch, ein gerodet Eier oder 2 nate Eier, und 1 Eetlepel Schmalt oder Oil, und 1 Eetlepel Honig. Und du hast ein keer sein, du hast noch ein Jalapeno, die wo ich auch mag. Das hast du nicht bei, aber das wo ich dran bei. Und hier haben wir dann unsere panchitos, die worstjes oder die wieners. Hier ist das. Und da haben wir die Stackerkes, die wir brauchen zum abspecken. Und hier haben wir Käse, das ist auch extra. Das wird der Käse, ich kann dann so einen Käse brauchen, gewählen. Und dann, nu werden wir den dichter hier, und dann werden wir die andocken, und dann werden wir die broden. Dankeschön. Und was ich noch heute vergessen zu sagen ist, wir haben hier, wir haben die Jalapenos so Schmack und Colors geschnitten. Dann hier habe ich Kremels, das sind Panko Brot Kremels. Ich will eigentlich 2 oder 3 Stück, aber sonst das noch ein bisschen andocken. Das gibt noch ein bisschen extra schönen Geschmack. So, muss sehen, was das hat. Und dann machen wir jetzt all sorten verschiedene Proben. Das gibt ein bisschen Freude. Okay. Het eerste wat we doen is dat we alle 3, dat meel, karmeel en dat meel, dit is dat neer. Ja, en dan dat suiker, dat bakpulver en dat zout. En dan doen we dat zeer fijn hier. Straks is dat. En dan worden we dat even jalen. Wow, kijk maar dat. Zeer fijn. Wow, nu hebben we dat 3 alle gereed. En dan nu wordt het noten apart onderin. En dan hebben we dat gemaakt. Dankjewel. Oké, ja, nu hebben we de 2 eieren hier bij. Worden een tief als gesloten en dan wordt het de buttermilch nemen. Kijk, is dat. En dan worden we dat smaltje nemen wat we hier hadden. Wow, krijg
Krijg ze start en dan den Honig. Den hier ook nog een beetje nemen en dan wordt het. Kijk maar, krijg ze start. Dan wordt het zeer dicht hier. En dan werden we dat hier aan deze meel naar hier. Krijg ze start en dan werden we dit zeer dicht hier. Nou gaan we deeg maken. Zeer fijner deeg om de panchitos of de wieners aan dokken. Ja, nu wordt het wijzen. Nu wordt het zeer deeg hier. Nu wordt het wijzen wanneer het eruit is. Dankzij. En wanneer deeg is een beetje te dik is, dan een klein beetje meer buttermilk maakt. Zodat het meer is, een beetje zoals je meer een pancake maken. Een pancake deeg. Een klein beetje meer. Ja, dat is een beetje bij mol en dan is het hier dat het zo fijn smaterig is. Kijk, ze staat. Ja. Dat het nog smaterig is. Wat je dan staat wel de panchitos, de wieners te aandokken. Ja, kijk, ze staat. Een klein beetje meer doen nog. Ja. Niet te veel, maar een beetje eenmaal, een beetje bij mol. Maar aan hier, maar het fijn smaterig is. En daar willen we de panchitos aandokken en daar willen we de broden. Dankzij. Zo, kijk maar dat. Nu hebben we een zeer daar gereed met zijn stet. Nu hebben we zeer fijn glatte deeg. En nu zijn we eruit dan de panchitos eruit maken en die aandokken en daar willen we de broden. Dankzij. So, kijk mal dat. Hier hebben we onze panchitos, onze wieners. Da hebben we een beetje gesneden, dan hebben we kaas, wiener en dan jalapenos en een beetje start. Een beetje shish kebabs, een beetje salambres. Gelijk zo start. Nu willen we hier aan deze deeg aandokken. En dan willen we de broden. Dat wordt zeer schön smaken. Oh, schön. Oké, dat vaart als die 350 graden. Hier hebben we den deegbeer, nu willen we den, kijk maar dat, schaft we zo krijgen. Ja. En dan moet je zeggen merken dat de wieners en alles, de champignons, ganz dreig zijn. Kijk maar dat. Ja, en dan doen we dus dat. En ik wil van hier wat neerproeven. En doen we hier wat we gaan. Panko, fries. Ja. En dan doen we die, zoals de staat nemen. Kijk, de staat. Oh, kijk maar dat. Ja. Rondom de fan. Ja, kijk maar dat. Wunderschön. Dan doen we hier zo dit aan panko fries aandokken, dat beetje broodkruimels. En dat brokt niet. Hoewel ik dacht dat het vielleicht een beetje zeer fijn knusperig wordt. Ja, zo staat. En dan doen we het nemen. Dan gaan we de broden wat die wunderschön bruin zijn. Dan zijn we eruit om eten. Dank je. Wow. Fangt an Schmack zu lassen. Sehr Schmack zu lassen. Oh ja. Okay, nu kijk mal dat. Oh, smaakt hij zet. Wow. Kraak zo. En deze op. Oké, nou willen we de nächste porre nog nemen. Nou willen we omgezeten. Oké, dan willen we de nächste porre hier zitten nemen. Door een meel en deeg en dokken, ganz goed. En dan, dit brokt niet, hoe bij echt leicht dat. Panko crumbs, dat zijn panko
Broodkruimels. Gelijk ze staat. En dan worden we door ze staat waar traineren. En dan worden we de nächsten auch noch so staat. Ja, das Glas ist nicht ganz hoch genug. Immer hin. Gelijk ze staat. Da kijk mal dort. En dan worden we den auch noch aandocken. Hier an deze Broodkruimels. Gelijk ze staat. En dan doen we die door ook nemen. Door hem vaart nemen. Oh, maar dat wordt wel schijn schmecken. Na ja, da werden wir diese mal schmecken. Diese panchitos oder wieners, corn dogs. Ich habe hier ein bisschen Ketchup. Ein bisschen Mustard, Samt. Und wenn ihr Mayonnaise habt, dann legt ihr eins mal Mayonnaise dazu. Die werden wir mal schmecken. Und dann die Käse, was ich da hat nicht tun. Das ist der fein geschmolten. Das macht ja auch mehr. Mit dem Brotschrein musst du noch ein bisschen näher rollen, ich weiß das erst extra. Aber dort erst das wird. Guck mal ja. Die Käse ragt es das. Sehr schön, merkt ihr doch.